Dit is een mobiele airconditioner voor verwarming en koeling die geen externe unit nodig heeft. Hij kan gebruikt worden in een ruimte van 100 vierkante meter en verbruikt slechts 1 kilowattuur per 8 uur. Geef geen duizenden euro's meer uit aan traditionele airconditioners. Dit draagbare model blaast binnen 3 seconden koele lucht uit, met een instelbare temperatuur tussen 10 graden Celsius en 35 graden Celsius. Geniet van een efficiënte oplossing om jezelf te verfrissen in de zomer en warm te houden in de winter.